Anton. Hey, dag Fientje. Meneer Schiele. Weer terug in de stad? Ja, we zijn gisteren weer begonnen in het Centraal Theater. En? Heb je Amsterdam gemist? Oh ja, zo'n tournee is niks voor mij hoor. Wie? Dag. Al dat gereis en al die treinen en dan die hotels. Geef mij Schiele maar. Ja, dank je. Is mijn vader er ook? Ja, en die zit alweer op zijn vaste plek daar aan de stamtafel. Zeg, mensen, wat denk je? Zou ik hier naar me kunnen bestellen? Zal ik eerst een half uur op mijn handen moeten lopen? Wat is er dan? Zeg, Nelly, hou op met die Fransen. Let liever op de klanten. Meneer Lamar wil iets bestellen. Graag. Ja. Neem me niet kwalijk, Nap. Nee. Goed, vriend. Zeg, dat was heel leuk wat jij dat deed. Waar heb je dat geleerd? Van mijn vader. Ik vroeg in het circus gewerkt. Ah, en dat doe je voor je plezier? Nou, nu nog wel. Maar ik wilde graag het vak in. Als u het voor me wil. Oh, nee, dat is helemaal niks voor mij. Ik ben blij dat ik zelf op mijn eigen benen kan staan, hoor. Fien, wat wil je drinken? Een cognacje graag, vader. Twee oude jenever en een cognac. Oh, neem zelf ook, Mat. En denk er aan de glazen hier gewoon recht op de tafel. Anders heb ik duurder gevoel dat ik dronken ben. Nap, ja? Heb jij de spooktrein al gezien? Welke spoortrein? Nee, de spooktrein, dat nieuwe stuk van het Hofstadtoneel. Wie spelen dat? Theo Frenkel en Lily Bouwmeester. Heb ik al gezien. Nou, dat lijkt me anders echt een stuk van jou, vriend. Je bent toch gek op treinen? Nou, ik voel meer van de rol van het spook. Nou, ik mag niet klagen. Maar deze maand staan we centraal, dus dat is afwachten gelazen. Post. Meneer Lamar, heeft u misschien werk voor me? Ik kan zingen en ik kan dansen en ik heb wel eens een rolletje gespeeld in het toneelstuk. Oh ja? Maar al zou je mijn schoenen willen poetsen? Nee, ik heb niks voor jou hoor. Nee. Heb jij de troep al rond voor het volgende seizoen dan? Ja, ze blijven gelukkig allemaal. En ik heb een paar geweldige jonge lui op de kop kunnen tikken hoor. En die zijn schaars tegenwoordig. Meneer Lamar. Huh? Ja. Ik heb een liedje geschreven. En dat wou je hier zingen, hier bij Schiele? Nee meneer, maar ik wilde vragen of het wil lezen. Ja, ik zie dat het rijmt niet man. Oké, maar de vierde rijmt op de tweede. Oh nee, veel ingewikkeld. Mag ik eens lezen? Natuurlijk, mevrouw de Lamar. Kijk, ik heb speciaal voor u een liedje gecomponeerd. Oh, dat is lief van je, Dirk. Nou, wil je het horen? Jazeker. Hoe heet het? Chanson Finie. Oh, dan ken ik het wel. De vorige keer heette het, geloof ik, Chanson Roos. Maar Roosje wilde het, geloof ik, niet hebben. Zo, Fientje. Ah, meneer Van Gelder. En, wat ga jij doen van de zomer? Oh, dat weet ik nog niet, hoor. Dat hangt van het weer af. Meneer Van Gelder. Zeg, Fientje, mag ik je iets te drinken aanbieden? Ja, hoor, een cognacje graag. Ik denk dat ik een paar dagen naar Zandvoort ga. Ik bedoel het werk. Spelen jullie door van de zomer? Oh, dat weet ik nog niet. Dat moet u maar aan vader vragen. Pintje, wat drink je van me? Een cognacje graag. Ik organiseer dit jaar weer een zomercabaret in Scheveningen. In het Koerhoutspaviljoen. En ik zoek nog een goede artiesten voor het pauzenummer. Zou jij daar wat voor voelen? Nou, het lijkt me wel leuk. Mevrouw de Lamar. Maar... Neemt u me niet kwalijk. Wilt u iets van me gebruiken? Ja hoor, een cognacje graag. Maar ziet u meneer Van Gelder, ik werk het liefst met vader en ik weet niet wat vader van plan is. Proost. Oh, maar dat is geen enkel probleem, dat regel ik zo met hem. Vind je, op je eeuwige schoonheid. Oh, dank je. Hé, Max, jij gaat er hier al met duiven schieten, hè? Nou, oh jongen, ik heb je dochter net een zomerengagement aangeboden. Dat vind ik heel fijn, Max. Dat Frits. En als je wil, dan engageer ik jou erbij. Ja, als wat, dat is toch lijfwacht zeker? Is dat nodig? Ja, vrouw. Dank op uw gezondheid. Mag ik straks met u toosten? Je weet niet wat je zegt, jongen, is dat nodig? Ja, ik heb s'avonds mijn handen vol, hoor. Om al die aanbidders in de kleedkamer te houden, ja. De hele rij is daar voor de deur. Bloemen, taarten en daar zijn hele chique heren bij, hoor. Ja, maak jij ze allemaal weg. Niet allemaal, hoor, meneer Van Gelder. Ik mag er altijd eerst eentje uitkiezen. Fien. Denk aan mijn reputatie. Mijn reputatie, vader. Daar hoef je niet aan te denken, Fien. Want die heb je al. Oh, ja. Dat is ook zo, Suze. Daar heb jij wel voor gezorgd. Dus, en Fientje, zou je mij ook uitkiezen? Nou, later misschien, hè? Als je groot bent. Zo, hier mooi. Wat doe je met al die aanbidders, Fien? Ach, Roosje, ik wist niet dat ik jou dat nog moest vertellen. Zeg, Fien. Is dat nou waar van jou en prins Hendrik? Mijn affaire met prins Hendrik, dat wordt gezegd, ja. Maar of dat ook waar is? Nou. Nee. Maar iedereen praat erover. Ja, de hele stad gonst van de geruchten. Oh, de hele stad gonst van de geruchten. Wat denk je, vader? Zal ik het ze dan maar vertellen? Fien, let op je woorden. De dames in het gezelschap. Oh, de
Het was me nog niet opgevallen. Nou, vooruit, Fien. Kom op met je verhaal. Nou, vooruit dan maar. Dirk, muziek. Allee, allee. Ja. Oh, ik zal die avond nooit vergeten. Ik zat naast hem in de gouden koets. Ik bekeek hem en ik gaf mij over aan het bedwelmende aroma van pomade en van koperpoets. Een zoete hoorn des overvloeds. En 16 paarden draafden door het donker. Heilings schoot de wereld ons voorbij. Alle lichten doofden, maar de sterren straalden voor de prins en mij. Voor de prins en mij. Weet je al, vroeg hij, waar ik je heen breng? Ik heb in de duinen een kasteel. Helemaal van mij, mijn vrouw denkt dat ik daar af en toe ga jagen en wat met mijn bibelootje spiel. Dat scheelt in feite niet zoveel. Intussen reed de koets over de slotbrug. Bij de grote poort stond een lakei. Een lakei die boog als het befaamde knipmes. Voor de prins en mij, voor de prins en mij. Majesteit, vroeg ik, of is het zere? Moet het zijn hoogheid zijn, misschien? Nee, sprak hij eenvoudig, zeg maar Hendrik. Of zijn hoogheid straks tevoorschijn komt, dat kunnen we altijd nog zien. Maar laat ons eerst wat eten, Fien. Er stond al een compleet gedekte tafel. Kaviaar en paling in gelei. En een rond tableau met zeker 100 oesters. Voor de prins en mij. Voor de prins en mij. Hendrik toonde mij zijn oude wapens. Erfgoed van zijn achterneef uit Kleef. En zei hij, ik heb een blanke sabel. Ach, sta mij toe dat ik met dat ding eens een kleine demonstratie geef. En Hendrik was meteen op dreef. Strategisch plaatste hij zijn eerste uitval. Duidelijk touché en van dichtbij. En het werd een nacht van militante charges. Voor mijn prins en mij. Voor mijn prins en mij. Veel te vroeg begroet ons de morgen. Zonlicht dwaalde door het ledikant. Hendrik sprak, hoe kan ik je belonen? Ach, zeg maar wat ik voor je doen kan, Fie. Wat lijkt je van de adelstand? Ik wees zijn aanbod van de hand. Ik zei, ik moet nu gaan. Hij riep een rijtuig. Snikken trok hij mij aan zijn livrei. En een klein orkest op het kasteelplein speelde. Voor de prins en mij. Voor de prins. Zeg Max, misschien gaan Fien bij jou zingen in de koerhuis. Succes verzekerd! Oh, ik ben bang van niet. Scheveningen ligt vlak bij Den Haag. Ik denk dat we naar de eerste avond al kunnen sluiten. Ja. Maar het is toch schijnheilig? Iedereen weet toch van de avontuurtjes van de prins? Ja, maar weten is nog iets anders dan erover zingen. Ik wil als de politie hier van. Je hoort niet wat die jongeman zegt, dat gaat je vergunning kosten. Ja. Oh ja, meneer Silo, we krijgen vanavond vaste politie op ons dak. Dat lijkt me enig, een info van de politie. Kom binnen, Piet. Mooi, ons wat frisse lucht komen brengen. Het is Piet Grossen. Verdomme, dat is toch geen hang- en sluitwerk. Dan sta ik met de voordeur in mijn hand.
Ik leg alleen mijn rechterpink heen even zachtjes op de klink en ruk de pui van Schiller integraal uit zijn verband. En kijk eens, iedereen zit stom te lachen. Piet Groshoff trekt de voorgevel aan Gruis. En ik hoor het jullie zeggen. Wat moeten we dan zeggen? Hij valt vandaag weer met de deur in huis. Maar ik stuur wel een paar jongens, Frits, vanmiddag is het klaar. Je kent toch mijn bedrijf, dus dat komt piekfijn voor elkaar. Ik ben een bouwer. Bouwer. Ik ben een echte bouwer. Neem rustig van mij aan, al wat ik aanneem, dat zit safe. Sta toe dat ik u even mijn visitekaartje geef. Ik ben een bouwer. Bouwer, bouwer. Ik ben een echte bouwer. En ik hou ervan dat alles stevig staat. Zo stevig als de touwen. Ja, zo stevig als de touwen. Inderdaad. Mejuffrouw Fien ontvangt mijn complimenten. Ik bewonder u en al een hele tijd. Maar wat u gisteravond deed, dat was, ik weet niet hoe dat heet. Wij bouwers zeggen meestentijds gebeid tot opgeheid. Juffrouw, ik ben geen kenner van de kunsten. Van beton weet ik weer meer dan menigeen. En ik moet u bekennen. Oh, wie wilt mij bekennen? Juffrouw, een bouwers hart is niet van steen. Gisteravond kreeg ik zulke vreemde dingen in mijn kop. Ik dacht, ik breek de zaal af en dan bouw ik hem weer op. Ik ben een bouwer, geen dichter, maar een bouwer. En in kort bestek, vergeef me, dat is bouwerstaal, juffrouw. Ik bedoel, nou ja, dat ik zo graag een feestje met u bouw. Hij is een bouwer, bouwer, bouwer. Ik ben een echte bouwer. En mijn juffrouw Fien, let op wat ik ga doen. Ik bouw me al een bouwer. Wat, meneer de bouwer? Ik bouw met al mijn power aan het zoen.